Waar veel mensen wonen is veel brandstof nodig. Wij verwarmen onze huizen met aardgas. In de middeleeuwen was dat nog niet ontdekt. Toen stookten de mensen nog massaal op hout. Omdat het aantal mensen heel snel groeide, werd stookhout steeds schaarser. Men ging op zoek naar een alternatieve brandstof. En die was er. Veen. Veen bestaat uit plantenresten. En als je die droogt, krijg je turf. Een turf kan je aansteken en laten branden. Zelfs de oude Romeinen gebruikten turf al als brandstof. De Nederlandse delta lag helemaal vol met veen. Je hoeft het alleen maar uit de bodem of het water te halen en te drogen. Vaak lag het in moerassige gebieden. In de droge gebieden werden de turven uit de bodem gestoken met een schep. Ze werden opgestapeld en gedroogd. Daarna kon het worden verkocht. In de natte gebieden kon dat niet. Daar lag het veen in het grondwater. Het werd vanaf een bootje uit het water geschept met een baggerbeugel. Dat heet turftrek. De baggersmurrie werd daarna op een hoop gegooid, aangetrapt en gedroogd. Daarna konden er pas turven uit worden gestoken. In kustgebieden werd veen gewonnen voor een ander doel. Hier zat zout in het veen. Dat werd gedroogd en verbrand. De as werd gewassen en drooggekookt en zo kreeg je dat zout eruit. En zout was in die tijd erg kostbaar. De turf- en zoutwinning heeft een enorme impact op ons landschap gehad, waarvan de sporen nog steeds goed zichtbaar zijn.